bent zo meteen taxichauffeur. Heeft u er een beetje zin in? Jazeker, jazeker, zeker. Ja. Wat denkt u dat u allemaal tegen gaat komen? Allerlei soorten mensen, van alles. Ouderen, jongeren. Go-Go Nieuw-West, dat klinkt een beetje als een nieuwe stripclub. Ja, volgens mij zijn de autootjes op zich al zo mooi dat ik ze denk van... volgens mij blijven de autootjes straks beter hangen dan daarna misschien. Ik vind hem grappig, maar hij doet me een beetje aan die vuilniskarretjes, die veegwagentjes denken. De bestuurders van de taxis komen van leerwerkbedrijf Pantar. Ze kunnen met de busjes een boel ervaring opdoen, want echte chauffeurs zijn het nog niet. Voordat we echt serieus gaan rijden, gaan we al heel veel oefenen in de wijk met de weg kennen en ook het verkeer leren kennen waar je mee te maken hebt. En het tweede is dat ze een vooropleiding gehad hebben, dus basisvaardigheden hebben ze. Je zit veilig in zo'n auto. Ik heb al heel lang mijn rijbewijs, dus het is wel goed. Ja. Mensen zijn wel veilig bij jou in de taxi. Zeker, zeker. Het project is voorlopig alleen nog een proef, maar als het werkt, dan blijven de autootjes onderdeel van het straatbeeld in Nieuw-West. Het is voor de duur van 3 jaar en uiteindelijk willen we dat het ook gewoon door een commercieel bedrijf of door een andere instantie kan worden vormgegeven. De Go-Go-taxis zijn vanaf 26 mei te bestellen.